Plastic Brass. Gepresenteerd door Matthias Michelsen en Adrie Bergens. Ja, jongen, dan zijn we weer een nieuwe aflevering, nieuwe uitzending. Hoe moet je het eigenlijk noemen? Is het een aflevering? Uitzending, ja. Nieuwe reeks weer. Hè? Vandaag, en, ja. Ja, goed, het weer is nog steeds mooi. Dat vind ik ook altijd heel prettig, moet ik zeggen. Je merkt wel dat het herfst wordt. Die zonsopkomst vanmorgen was heel erg mooi om te zien, eerlijk gezegd. Niet gezien. Toen was jij nog zeker in Dromenland. En toen was ik nog in Dromenland. Hoe weet je dat zo? Nou, nee, het viel best wel mee, hoor. Ik was zo'n beetje half wakker, zeg maar. Half wakker? Half wakker, ja. Oké, je hoeft het niet te voeden. Ik kan het proberen, maar ik denk niet dat er veel uitkomt bij mij. Nee. Dat zijn nou wel echt de wezenlijke kwesties waar jij nu dagelijks mee te maken hebt. Ja, klopt. Ja, dat moet je doen. Ja. Of helpen, of weet ik veel wat. Ja. Ja, luiven schoon en zo. Maar goed, dat je hier alweer toch weer staat voor de tweede keer. Ja, joh. Nee, kom op. Het leven gaat gewoon door, hè. Dus, nou ja. Dat komt helemaal goed. Hey, vandaag in de uitzending, laten we het daar eens even over hebben. Want we hebben wel een aantal dingen te benoemen. Dat is een aantal nieuwsberichten hier uit de regio eigenlijk wel. Ja, met name uit de gemeente Kampen komt in ieder geval wat. En wellicht nog meer hier uit de omgeving. Ja, wellicht inderdaad. En goed, voor de rest hebben we nog een aantal nieuwsberichten uit Den Landen. Dus we zullen zeker daar het nodige aandacht aan gaan geven. Maar neem niet weg natuurlijk dat mocht je nou nu zitten te luisteren en je denkt op een gegeven moment van, oh, misschien heb ik ook nog wel even een nieuwsberichtje wat leuk is om te vermelden in de uitzending. Dan schroom niet om een berichtje te sturen alsnog tijdens dit uur. En dan ballisticbras@hotmail.com. Dan kunnen we dat nog meenemen wellicht. Ja, en of als je ergens geweest bent, een tattoo gezien hebt of een reactie wil geven op een tattoo of iets wat gaat komen, een agendapunt, geef het ons door en dan nemen wij het mee. En natuurlijk ook veel muziek in deze uitzending, althans veel, dat ligt een beetje aan hoe lang wij praten, maar laten we er in ieder geval mee beginnen. 7:07, mooie tijd om te beginnen met, wie zijn het eigenlijk, de Belgen? Ja, dat weet ik eigenlijk niet wie het zijn. Nou, dat gaan we even uitzoeken. Een symfonieorkest, ik had wat? Of is dat deze CD niet? Ik ga het even bekijken, maar we gaan draaien in ieder geval het nummer African Beat.
Antwerp Wind Orchestra, iets in die geest. Antwerp Winds. Ja, nou ja, dat kan ook, hè? Ja. Ja, een windband. Waarom niet? Is dat hetzelfde eigenlijk? Weet ik niet. Jij bent de kenner. Ja, dat weet ik eigenlijk niet, want daar zit ik dan ook niet in. Daar ben ik eigenlijk wel benieuwd naar. Gaan we zo even nazoeken. Want volgens mij is dat zo ongeveer hetzelfde. Maar goed, zeker weten doe ik wel niet. Leuk mee om te beginnen. Lekker zomer nog wel. African beat. Hè? Past nog wel bij het weer. Helemaal mee eens. En nou ja, goed, over zomer gesproken, dan denk je vaak aan taptoes en zo. Maar ja, goed, ja, je zei het al, het seizoen wordt toch echt wel minder nu. En de taptoes worden ook minder. En als ze taptoes zijn, dan zijn ze vaak indoor. Mm-hmm. En zo ook volgende week, zegt het goed? Ja, volgende week is de 8e, toch? Volgende week zaterdag is de 8e, klopt. Ja, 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 precies. Want dan, dan is er een soort van tattoo, maar dan anders. Oké. Okay. Ja, dat is een beetje raar gezegd misschien. Maar het KTK gaat dan haar jaarlijkse contactavond weer houden. En het thema of motto, een avond vol verrassingen. Dus zeker interessant misschien. Onder de noemen contactavond zullen alle korpsen van het KTK zich op 8 oktober dus gaan presenteren in een spectaculaire voorstelling. En dat zal weer in de bekende sporthal De Reven gaan gebeuren. Zowel KTK als de Music Kids als het Jong KTK laten daarvan zich horen. En de avond zal bijzonder van opzet worden. En uiteraard kunt u genieten van succesvolle shows Carpe Diem en City of Stars 2.0. Voor vrienden van het KTK en de leden van het KTK zijn er nog gelegenheden om kaarten voor €8 per stuk te kopen in de voorverkoop. En die voorverkoop die zal plaatsvinden in het clubgebouw van KTK, de Jachthoorn. En dat zal zijn op maandag 26 september. Ja, dat ben je al te laat, ja, hè? Dus dat gaat niet meer lukken. Maar vanavond kan het ook nog van 7 tot half 9 of aankomende donderdag van 7 tot half 9. En mocht er daarna nog kaarten overblijven, beschikbaar zijn, zeg maar, dan, dan gaan die bij de kassa van De Reven verkocht worden. En dan zullen ze €10 per stuk zijn. Dus wees er gewoon snel bij. Zeker een aanrader om naartoe te gaan. 8 oktober dus. Noteer hem vast in je agenda en probeer zo snel mogelijk de kaarten te bemachtigen. Dus vanavond en donderdag dan kan je ze in de voorverkoop te pakken krijgen. €8 per stuk voor een kaartje. Hele avond plezier. Nou, dat is toch de moeite waard, zou je denken. Ja, dat zou ik inderdaad wel denken. Nu heb ik de cd van KTK er maar weer eens bijgepakt, de laatste die ze hadden. Maar tijd voor een nieuwe, hè? Ja, eigenlijk. Dat zeggen we al heel vaak, hè. Maar uiteindelijk zal het toch in Kampen moeten gaan gebeuren. Deze 2011 alweer. En ik verwacht, gaat want snel, we hebben het mensen uit het bestuur van KTK horen zeggen, dat ze er wel mee bezig gingen om een nieuwe cd te gaan produceren. Ja, dus ik ben heel benieuwd. Hey, maar ik heb maar zo'n nummer gedraaid. Kun jij iets hierin vinden? Of zeg jij van, nou, ik wil graag een ander hebben? Ik laat even Doosje en Matthias zien. Doe maar. Ja? Ik ken hem niet zozeer. Nee, nou, dan gaan we gewoon luisteren naar New World Symphony van het Kampen Trompettenkorps.
De Seventh Symphony. Zeg ik dat goed? Nee, de New World Symphony. Het was nummer 7. Hey. Ja, soms maak je een foutje. De 7e symfonie van Beethoven, zou je dat meer aan gaan denken? Ja, daar zou je aan denken. Nee, dit is de nieuwe symfonie. Ja, New World Symphony. Oké, okay. En dus 8 oktober in ieder geval in de agenda te noteren. Voor de contactavond in de Reven in Kampen. Maar eerst nog, aankomend weekend zelfs, dan vindt er een mooie tattoo plaats in, waar zullen ze dit jaar doen? Urk is het volgens mij, op Urk. Op zeg ik dat goed? Urk, ja, dat zal op Urk zijn als het in Urk is. Ja, precies. Maar dat is de tattoo voor Kika. Ja, en daar zijn een aantal deelnemers ook te zien. En volgens mij zelfs ook het KTK, waar we net naar luisterden. Maar ook bijvoorbeeld Klopt, show ja. en drumfanfare Oranje uit IJsselmuiden. Aankomende zaterdag, had je al genoemd, hè? 1 oktober zal deze tattoo op Urk zijn. En achter de schermen wordt er al hard gewerkt aan de voorbereidingen voor deelname aan 2MC in 2017 door veel orkesten. En zo ook door Oranje. Terwijl de leden van Oranje nog genieten van een mooi tattoo na seizoen. Want zowel in oktober als in november dan zal Oranje nog in actie komen met een show, Concerto. En de tattoo voor Kika op Urk is een van deze eervolle uitnodigingen voor de om aan mee te doen. En natuurlijk de tattoo in Groningen, waar ze nog op 12 november op de agenda staan. Want dat hebben ze te danken, moet ik het zo zeggen, aan het kampioenschap in Assen natuurlijk. Belangeloos zal de show Concerto worden gepresenteerd aan het publiek op Urk. En daarnaast heeft de vervoersmaatschappij de busrit voor zijn rekening genomen. Dus dat is mooi eigenlijk heel mooi dat het zo kan. Beide partijen doen er dus van alles aan om het resultaat van de avond tot een groter succes te maken. En in het programma zijn ook andere korpsen te zien, zoals ik al zei. Jachtwoonkorps Showband Urk bijvoorbeeld. Het Jeugdkorps Showband Urk. Het KTK. Zoals ik net genoemd had. Het Jong KTK zal daar ook te zien zijn. Jubal uit Zwolle. MCC uit Laren. Dat zijn allemaal verenigingen die je daar kunt gaan bewonderen op deze schitterende tattoo. Het gaat plaatsvinden op Sportpark De Vormt. En De Vormt. Je weet wel, De Vorm. Maar dan met een T erachter. Oh, oké. Okay. Ja, van een vormpje, ja. Weet je wel. Dat. Ja. Voorafgaand aan de tattoo, om 7:30 gaat de tattoo trouwens beginnen. Maar daaraan vooraf is er dus tussen 5 en 6 een streetparade door het oude gedeelte van Urk met deelnemende korpsen. En nu heb ik een keer ooit een streetparade gelopen in Urk, op Urk, sorry. Ja, ja. Ik moet goed zeggen. Dan krijg je natte voeten. Nee, dat viel nog wel mee. Okay. Maar als je met een bas loopt, de mensen die met een bas lopen, veel succes. Het waait daar best wel. Daar komen we in, denk ik. Ja, dat wou ik toch maar vast even aangeven. Ja. Misschien dat het meevalt zaterdag. Ik hoop het. Kan je dan beter gewoon... je hebt natuurlijk ook open en gesloten. Ja, maar volgens mij maakt dat niet veel verschil. Oké. Okay. Nee, dat denk ik niet. In ieder geval... Gewoon meelopen. Ja, dat is het allerbeste. Maar ja, dan word je ook, dat is ook niet fijn hoor. Dan word je steeds naar voren geblazen. Hè. Dus eigenlijk maakt het helemaal niks uit. Hoe en wat. Je hebt gewoon pech als je met een bas loopt op Urk. Dan heb je echt pech. Dan heb je echt pech. In ieder geval, mocht je nou meer informatie hierover willen. Of denken van, ik wil er wel graag naartoe. Waar moet ik nou precies ook weer zijn? Want ik heb het niet goed gehoord of wat dan ook. Nou, op www.taptoevoorkika.nl is meer informatie te vinden. Dus www.taptoevoorkika.nl. En dan kun je alles nalezen. Programma, tijden, plaats. Kosten. Kosten, noem het maar op. Waar je dat... allemaal kunt vinden. Het is wel het is leuk dat het op Urk plaatsvindt. En er zijn ook veel korpsen hier uit de omgeving. Dat viel mij op. Zwolle, Kampen. Nou ja, Laren, dat is dan iets verder weg. Ja, dat Laren ligt bij Hilversum daar, ja, toch? Ja, dat is, voor Urk is het op zich wel goed te doen. Maar toch wel weer heel anders. Want waar was het vorige keer? Dat was ergens in Gorkum. Gorkum was dat. Dan zie je ook dat er een heel andere groep korpsen, heel ander deelnemersveld ook is. Het wordt wel echt uit de omgeving geprobeerd te halen. En ik vind het toch wel knap hoe die organisatoren dat doen. Voor die tattoo. Organisator is het volgens mij, toch? Ik hoop dat hij er meer bij heeft. Dat hij niet alleen is. Maar het is hij zal vast een team hebben. Maar volgens mij is het één man die daar toch altijd de kar voor trekt. Klopt. Als ik mij niet vergis. Ik hoop dat het een mooie avond gaat worden. Aanstaande zaterdag, dus 1 oktober. De streetparade dus van 5 tot 6 in het... oude gedeelte van Urk en om 7:30 de taptoe die dan begint op Sportpark De Vormt. En op taptoe
voor kika.nl vind je dus alle informatie verder over nou, wat de kaartjes kosten. En het hele bedrag gaat in ieder geval naar de gehele opbrengst, laat ik het zo zeggen. Dat gaat in ieder geval naar Kika toe. Dus het is te hopen dat er een mooi bedrag uitkomt weer. Ja. Zullen we nog even muziek gaan luisteren? Volgens mij heb jij nog wel klaarstaan, hè? Ja, ik denk van nou, deze kan nu nog een keer. En als je hem hoort, dan denk je, ja, ik snap het. Ja, nu had ik eerlijk gezegd iets anders verwacht. Wat dan? Nou ja, ik zag degene staan van wie het nummer oorspronkelijk is. En dat is van Kate Ryan. En die naam die ken je natuurlijk wel. Ja, dat is van Desenchanté. Ja, zoiets inderdaad. En ik had meer verwacht dat het ook zo... Ik had niet goed gekeken. Die heb ik ook op cd, hè? Ja, daarom. Maar dit was Je t'adore. En voor jou natuurlijk... Maar ken je dat origineel ook van Je t'adore? Wellicht als ik hem hoor. Ja, ik er niet. Hij kwam mij niet bekend voor namelijk. Daarom zei ik ook, ik had eigenlijk een ander verwacht. Ja, precies. Misschien, ja. Maar ja, dat is achteraf, hè? Ja, dat achteraf praten heb je niks aan natuurlijk. Nee. Maar ik heb nu wel een berichtje wat ik dan vooraf kan vertellen. Dat scheelt dan wel misschien. Gaat over aankomend weekend ook. Dan gaat de nationale top toe natuurlijk weer... Ahoy. Draaien in Ahoy. En de Flora Band is daar ook te zien. Maar wacht even. Dus je hebt de nationale Taptoe en daarna heb je ook nog Taptoe voor Kika. Dat is allemaal op dezelfde datum. Nee, want Taptoe voor... Ja, dat was ook aankomend weekend. Ja, je hebt gelijk. Ja, ik was even in de war met de contactavond die 8 oktober is.
Nee, dan heb je Tattoo Longhol. Ja, dat heb ik. Maar ja, nee, die bestaat dan ook. Die, ja. Ja, dat is ook een dubbele boeking. Dat is voor mij een dubbele boeking, ja. Maar dit is toch jammer eigenlijk, hè? Want dan heb je dus... dan moeten mensen gaan kiezen, bedoel ik. Dat is, ja, maar goed, dat hou je toch altijd natuurlijk, hè? Dat je moet kiezen. En dan kies je natuurlijk voor of het dichtstbijzijnde, of het mooiste programma. Of, nou ja, dat zijn meerdere mogelijkheden. Of voor het goede doel, dat kan ook. Zeker, dat zou ik in dit geval ook kunnen waarderen. Ja. Absoluut. In ieder geval zijn er in totaal 5 voorstellingen die starten met een speciale editie voor veteranen van Defensie, Politie en dienstslachtoffers op vrijdag. In totaal verwacht de organisatie op vrijdag, zaterdag en zondag rond de 25.000 bezoekers te ontvangen in Ahoy. En al deze bezoekers kunnen naast de meer traditionele tap-to-shows ook gaan genieten van diverse andere acts. Zo komen dus onder andere de muzikanten van de, en dan moet ik even goed kijken, de Wereldband. Hoe spreek je dat uit? Ja, ik weet het niet. Er staan wat gekke tekens op. Het lijkt heel Nederlands. Er staat gewoon Wereldband, maar dan met dubbele puntjes op de E en op de A. Dat is best wel heel apart trouwens. Nou, ik denk dat je het zo gewoon uitspreekt. Meerdere malen komen zij in ieder geval in het programma terug. Ook zal er een demonstratie plaatsvinden van de hondengeleiders van de Koninklijke Luchtmacht. Honden in de lucht. Heb je dat wel eens gezien? Nee, ik heb nog nooit een vliegende hond gezien, als je dat bedoelt. Nee. Ja, nou ja, dat is een vleermuis, hè, een vliegende hond. Maar ja. Die zie ik wel eens, ja. Ja, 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 precies. Nou, maar niet zo'n hond en ook geen hondenbegeleiders in de lucht. Nee, heel apart. Ja. Ook staat er een spectaculaire act vol dans, theater en gymnastiek op het programma. Nou ja, wie dat zijn, dat weet ik dan niet. In ieder geval zijn de voorstellingen op vrijdag 30 september om 1:30 en om 8:00. Zaterdag om 2:00 en om 8:00. Zondag om 2:00. En deze voorstellingen zijn nog, nou, voor een groot deel wel kaarten voor verkrijgbaar. Dus dat is allemaal ook na te vinden op Nationale Tattoo. .nl. En voorafgaand aan elke voorstelling zijn er ook altijd jeugdorkesten die dan hun kunsten zullen vertonen. En die worden dan ook beoordeeld. Dus nou, ben je iets vroeger dan de Taptoe gaat beginnen, is dat helemaal geen probleem. Want dan kun je al vermaakt worden door een aantal jeugdorkesten. Dat hebben ze dan wel weer heel slim aangepakt altijd hier, vind ik. En één voordeel is, je hoeft eigenlijk ook helemaal niet te kiezen. Aangezien Taptoe voor Kika maar 1 keer is. Ja. En deze Taptoe is 5 keer in totaal. Dus dat, ja, dan kan je net zo goed zeggen van dan ga ik naar allebei. Ja. Ja, ja. Alleen de kaartjes, mocht je willen kiezen waar je gaat zitten, dan kan het variëren tussen de 10 en 47 euro. En dan de stap toe Kika, waar de kaartjes variëren van 5 tot 12,5 euro. Natuurlijk ook nog wel weer, en voor het goede doel, wel iets anders qua... qua prijsklasse. Dat zeker. Hé, hey, we gaan nog even luisteren naar een van de deelnemers waar ik het net over had. Mm-hmm. De Flora Band, die daar dus ook als burgerorkest te zien is aankomend jaar. We gaan luisteren naar het prachtige nummer Eventide. Die kennen we natuurlijk allemaal wel, maar dit is een mooie bewerking erop. Thank you.
beste Hafabra muziek bij Ballistic Brass. Ballistic Brass. Voor vragen en reacties, mail of Twitter ons. Ballistic Brass @hotmail.com of @Ballistic Brass. Ballistic Brass @hotmail.com of @Ballistic Brass. Ja, dat laatste, dat kende iedereen natuurlijk wel. Dat was... Cardiff Castle. Juist, toch? Weet je door wie? Ja, dit is, ja, dit is Brass Band de Waldzang. Juist. Ja, ja, maar dat herken je ook aan de klank, hoor. Jawel. Maar... is echt, ik blijf erbij, Matthias, die Brass Band marsen. Ja. Dat is toch echt wel mijn favoriet. Deze bijvoorbeeld. Nou, bijvoorbeeld. Maar er zijn er natuurlijk nog ontzettend veel meer te noemen. Maar gewoon de opbouw van zo'n mars van een Brass Band, ik vind dat gewoon heerlijk. En dan lekker zo'n triootje erin, waar het weer even terug gaat naar...
lekker relaxed. En dan woep, bas solo erin. Gaaf. Je hebt je wel in ieder geval vermaakt de afgelopen 4 minuten. Ja, absoluut, absoluut. En ja, daar gaan we straks de komende 4 minuten ook vermaken. Dan hebben we totaal andere muziek, maar dat komt straks wel. Want eerst nog eventjes voor aankomend weekend. Ja, er is genoeg te doen. We hebben Taptoe voor Kika. We hebben de Nationale Taptoe. Nationale Taptoe natuurlijk, een paar dagen. Maar wat je ook een paar dagen hebt, begin oktober, standaard altijd, is natuurlijk het Lijns Ontzet. Ja, dat is denk ik misschien heel oneerbiedig gezegd. Net zoals de Schaapjesmarkt hier. Ja. Ja, ik denk het wel. Alleen de Schaapjesmarkt hier is maar 1 dag. En ja, daar is Lijns Ontzet altijd een paar dagen. Ja, en dat is natuurlijk ook een veel groter evenement dan. Hier is het redelijk plaatselijk, regionaal. Ja. Maar iedereen heeft er wel vrij voor. Want volgens mij als Lijns Ontzet op door de week is, ik neem aan dat het dan ook gewoon niet wordt verplaatst naar het weekend. Nee, dat denk ik ook niet. Ik weet niet of ze daar ook echt vrij voor hebben. Dat ben ik wel benieuwd naar. Nou, als er mensen zitten te luisteren vandaan, dan hoor ik ook dat graag. Niet, ik moet even een cd pakken, als je het goed vindt. Ja, nou, dan zeg ik ondertussen meteen van Steven dat ik het niet bedoelde zo. Hè, dat het wellicht komt een beetje raar over. Maar het is bij ons al eenmaal een regionaal evenement. Anyway, het Lijns Ontzet. 3 dagen vol muziekkorpsen in Leiden tijdens het Lijns Ontzet dus. En dat is in ieder geval op 1, 2 en 3 oktober. En op 1 oktober dan vindt de Taptoe Lint van het Licht plaats. En dan marcheert show en marching band Amigo samen met verschillende andere muziek- en sportverenigingen uit Leiden en omgeving door de straten van de binnenstad. En hier kan iedereen dan ook genieten van een rijke verenigingscultuur die Leiden bezit. En dan op 2 oktober dan is er de Pleintaptoe op de Garenmarkt. Dat zeg ik goed. Het is een spektakel van muziek in combinatie met visuele figuren. En waar een schouwspel wordt uitgevoerd door de top van de Nederlandse show en marching band wereld. En dat is een lust voor het oog. En dan 3 oktober de afsluiting van deze feestweek. Dat is dus maandag 3 oktober een grote parade door het centrum van Leiden. Met enorm veel publiek langs de kant zullen ze... Althans, dat hopen ze natuurlijk dat het evenement dit keer ook weer bekend komt te staan als de topper van het Lijns Ontzet. Lijdens Ontzet moeten we zeggen eigenlijk. En hier ook zal show en marching band Amigo uit Leiden met een aantal Leidse en niet-Leidse collega's weer te zien en te horen zijn. Al met al een druk programma. Aankomend weekend begint het. Zaterdag dus, zondag en maandag. 3 dagen het Lijns Ontzet met 3 dagen achter elkaar. Muziekkorpsen die te zien zijn in Leiden. Ja, en nu kan het natuurlijk zo zijn dat we wachten tot volgende week met het draaien van dit nummer. Dan is het de day after, zeg maar. Maar ik denk toch dat het leuker is als het... Ja, precies. Dat is zo. Ja. Maar 3 oktober is op maandag. En daar is een nummer voor geschreven. Wist je dat wel? We hebben hem vaker gedraaid. Ja, we hebben het Oktober Festival. Ja, inderdaad. Uitgevoerd door KG uit Leiden.
dit nummer natuurlijk ook te horen tijdens het Leidens Ontzet, het derde Oktoberfestival, uitgevoerd in dit geval de Kunst en Genoegen uit Leiden. Aanstaande maandag denk ik ook wel te horen in Leiden. Daar ga ik wel vanuit. Samen met Amigo misschien wel. En daar 3 dagen muziekplezier, waaronder dus ook dit nummer wat daar gedraaid zal worden, of gespeeld zal worden. Nog even een nieuwsbericht, ook voor dit aankomende weekend. Het is een enorm druk weekend, kunnen we wel zeggen. Want ook is er een open dag bij de Sternse Slotlanders in Franeker. Showband de Sternse Slotlanders zal op zaterdag 1 oktober de voordeur van het clubgebouw openzetten voor de jaarlijkse open dag. En dat is van 2:30 tot 4:00. Dan kan iedereen die geïnteresseerd is vanaf 8 jaar oud tot en met, nou ja, ik weet niet hoe oud, kennis maken met muziek en dans. En vanzelfsprekend worden ook demonstraties gegeven. En is er de mogelijkheid om mee te doen aan workshops. En durf het te proberen. Dat is in ieder geval ook de uitnodiging. Iedereen is in ieder geval van harte welkom. Het programma van de open dag wordt via de social media bekendgemaakt. Ik weet niet of deze inmiddels al bekend is. Als dat nog niet zo is, dan zal het nog wel komen. En er is wel een leuke, ja, hoe zeg je dat? Een cliffhanger of een soort van teaser of iets dergelijks. Hè? Een vette prijs is er namelijk te winnen met een prijsvraag. Dus was je nog niet overtuigd, dan kan dat je wel over de streep trekken misschien. Muziek en dans is goed voor de ontwikkeling van mensen in het algemeen en voor kinderen specifiek. En dat proberen ze ook weer tijdens deze open dag onder de aandacht te brengen. Om ook meer mensen met muziek en dans in aanraking te laten komen. Nou. In ieder geval dus aanstaande zaterdag ook de open dag bij de Sternse Slotlanders in Franeker. Je krijgt het inderdaad nog druk om ergens uit te kiezen. Ja, echt hè. Echt heel veel te doen. We hebben nog niet eens alles genoemd wat er ook echt daadwerkelijk te doen is. Maar het is wel mooi dat het er wel een beetje verspreid is. Hè? Ik bedoel, Leiden, dat is natuurlijk wat westelijker. Nationale Taptoe is Rotterdam, dus dat zit er wel wat onder. Maar dat, ja. Is ook westen. Sorry? Is ook westen? Zuidwest. Ja, maar het trekt misschien toch ook wel weer andere mensen. Urk, nou, is wel weer midden. Centrum, ja. Ja. En dan krijg je Franeker, dat is dan weer iets meer noordelijk, hè? Ja. Best wel heel erg noordelijk. Ja, zeker. Ja, dus wat dat betreft voor ieder wat wils. Hebben we dan alles gehad, zo ongeveer? Ja, Limburg, die kant op nog, hè? Dan moeten we eigenlijk nog even wat... Ik zal zo eens kijken, misschien is daar ook wel wat te doen. Oké, nou, eerst nog een muziekje. Ja, lijkt me goed. Ik zei net al een keer van het volgende nummer wat we gaan luisteren. En toen werd het de 3 oktober festival. Want ik dacht ineens van, die past daar veel beter bij het nieuwsbericht wat we lazen. Mm-hmm. Maar hier is hij dan, het nummer. Ook erg lekker. Geen typische brasswindmars. Maar wel zeer fijn om naar te luisteren. Make His Praise Glorious van Devias uit Katwijk. Dit is Ballistic Brass. Ballistic Brass.
Make His Praise Glorious, dus van Sandy Petty heeft hij toen de tijd gezongen. Nou, het komt mij bekend voor. Kijk, vroeger toen hij is in onze trouwdienst ook gespeeld, hè? Weet je dat nog? Ja, nou dat kan zijn. En vroeger, toen ik nog thuis woonde, was bij het voetbalveld. En daar oefende de Van Limburg Stierenbent natuurlijk regelmatig. En ik kan me herinneren, volgens mij was dat toen ik zat te leren voor de tentamens in de zomer. In 2009 zal het geweest zijn toen ik zeg maar ook Kunnen, want toen was het WMC waar we aan meededen. En daar werd deze show ook inderdaad gelopen. En volgens mij heb ik avondenlang dit gehoord, dat het gerepeteerd werd daar. Dat is best mogelijk. Ja, ja, dat deed me aan denken. Ja. En ja, natuurlijk, ja, de trouwdienst eerlijk grappig, gezegd, hè? Dat nu je het zegt, denk van ja. Volgens ja. mij kan ik me dat ook nog aan herinneren. Alleen toen is het natuurlijk met band erbij gemaakt. Dus zangeres en dat soort dingen. Dat was ook wel erg mooi om te horen trouwens. Een keer de full version, inclusief de brass. Ja, dat was alles inclusief, hè? Alles inclusief. Ja. Hey, we zijn al richting het einde van het programma. Ik heb nog een klein nummertje wat ik ook nog even wil laten horen. Een nummertje waar ik ook herinneringen aan heb, als we het dan toch over herinneringen hebben. Mag ik nog even zeggen? Ja, eigenlijk wel. Nou. Want we hadden het net over DVS. Ja, oh ja, DVS, ja. Nou, als je niks te doen hebt, dan kan je dit keer naar ver boven in Nederland, Uithuizermeeden. Ja, dan denk je van waar ligt dat? Nou ja, noordelijker kan bijna niet. Dan zeggen ze wel, er gaat niets boven Groningen. Maar toch, Uithuizermeeden gaat eigenlijk boven stad Groningen. Ja, hoor. Dat ligt ongeveer in de Noordzee. En daar heb je een tap toe. En daar komt DVS ook. Onder andere. Onder andere. Pasveer komt er ook nog volgens mij, wat ik zag. Jong Pasveer. En senioren, dacht ik. Ja, en uit Vught, de tamboer en trompetkorps van de reunisten. Ja. Trompetkorps, zoiets. Iets als dat. Ja. En nou, dat dus ook aanstaand weekend nog. Dus echt keuze te over. Ja, behalve in Limburg hebben we volgens mij niks gevonden. Maar verder door heel het land wat te doen. Ja, en ik zei al herinneringen aan dit nummer. Toen ik nog bij de jeugd zat, hebben we dit nummer onder andere gespeeld. En ik vond dat toen al een mooi koraal om te spelen. We gaan luisteren naar Smoking the Pipe van de JWF-kapel. Zeker mooi. Ja, om stil van te worden. Ja, echt. Ik blijf dit ook nog steeds het mooiste nummer uit die hele serie vinden. Het is een serie van 6 korte stukjes. Dakota heet het, van Jacob de Haan. Dat is een vliegtuig, hè? Ja, dat is ook een vliegtuig. Dat klopt. Je hebt wel veel heldere opmerkingen vandaag, hè? 4 oktober Dierendag. Dakota vliegtuig. Nou, ik heb toevallig in de auto gehoord dat ze weer een nieuwe Dakota, de Doornroosje, die gaan ze leven inblazen. Opnieuw. Oh ja. Althans, die willen ze gaan. Die wordt vandaag. Regisseren, zeg maar. Nou, nee, er moeten 2 nieuwe motoren in. Dus. Vernieuw bouwen. Bijna wel, ja. Ja. Maar hij vaart volgens mij nu. Je zou denken, waarom vliegt hij niet? Nou, vanwege die 2 motoren die ontbreken, dacht ik. Maar hij wordt dus nu verplaatst naar het Aviodome. Oké. En hij gaat over het water daar naartoe. Wat ik begrepen heb.
vanuit Amsterdam. Die kant op. Dus dat is een hele happening. In ieder geval, dat ging ook over een Dakota. Dus vandaar toen jij het had over Dakota, dacht ik direct aan dat... Ja, vliegtuig. Juist. Ja, nee, snap ik wel. Mooie vliegtuigen trouwens. Ook een bijzonder geluid zit er schijnbaar in. Ja, volgens mij zaten die Roy Royce motors daarin, toch? Dat zou heel goed kunnen, ja. Die lekker zwaar. Klopt, ja, zo inderdaad, ja. Op de achtergrond hoor je in ieder geval onze laatste werk. Ons laatste werk, nou niet ons laatste werk, maar in ieder geval het laatste nummer wat we draaien van Brassband Willebroek. En dit is Another Day in Paradise. Iedereen kent het denk ik wel van Phil Collins. In dit geval dus door Brassband Willebroek. Volgende week dan zijn we er weer. Nou, wat heb je dan in ieder geval al gehad? Nou, dat is dit weekend met onder andere de Nationale Taptoe. 3 dagen lang, 5 uitvoeringen. Taptoe voor Kika op Urk met een mooi doel, namelijk Kika. Dat er zoveel mogelijk geld voor binnenkomt. Mooi deelnemersveld ook met korpsen uit de omgeving. En natuurlijk ook nog de Taptoe in Uithuizenmede. De Leidens Ontzet met veel Leidense korpsen. Leidse korpsen. Mooi muziekfeest. En de open dag van de Sterren Slotlanders in Vraneker. Dus ja, genoeg om te gaan vermaken. En volgende week dan... En er waren volgens mij nog meer activiteiten. Hè? Klopt. Maar allemaal te vinden op taptoes.nl. Dus daar kun je nog een completere agenda vinden van wat wij nu net zeiden. Onder andere was dit het inderdaad. En volgende week zijn we er weer met weer natuurlijk een aantal berichten wat er nog gaat komen. En natuurlijk ook nieuwsberichten. Mocht je wat hebben, stuur het naar ballisticbras@hotmail.com. Dan nemen we het mee. En dan in ieder geval ook nog even een keer aandacht voor de contactavond in Kampen. Die 8 oktober plaatsvindt. En wij zijn er volgende week weer. En ik denk wat ons betreft een fijne avond. Ja, fijne avond en tot volgende week. Hoi hoi.